straat in Kattendak. En waarom? Omdat ik nou geen koord lezen. Maar zelf kan er net doen. En dan gooi je nu in Kattendak. Ik denk er gewoon ons. Dat denkt van nou, dat is best. Is dit nou zijn kansie? Doe schuld niet aan. Doe los nou dat Grino-strans. Dat was iets in ja. En was er zo nodig naar Amerika. Hoe lang is het nou nog rijden naar Amerika, naar papa? Kom maar.